Hallo, kijk ik je maar het te helpen? Ja? Ja, je zit op zoek achter een analoge camera. Ik moet zeggen, je zit hier aan het juiste adres. Weet je, ik kan anders misschien een selectie tonen van het aanbod stemmen. Ja? Oké. Ik kan anders misschien aan mijn assistenten vragen dat ze eventjes komt halen. En dat je het zonder camera's in detail kunt bekijken. Is het goed? Oké. Ja, je moet niet verschieten, we gaan het hier eventjes een beetje donkerder maken, zodat alle focus gaat naar de camera's. Is het goed? Oké, zie je er gereed voor? De eerste is de Agfa ISO Rapid C. Ja, bekijk hem maar een keer goed, ja. Een vrij schoon Kodakje. De voorkant, de zijkant, de achterkant en de onderkant. Ja, dat is ook niet meer, zie je dat? En voordat ik de eigenschappen meegeef, luister maar een keer goed naar welke schone geluiden dat maakt. Dat klinkt toch wel vrij goed, hè, vindt? Dat is 8.2 lezen. Het is eigenlijk een die is gemaakt in de jaren 60 in Duitsland. Het is een vrij lichte camera. En het is een compact camera met een vaste scherpstellingen. En die serie is eigenlijk gemaakt voor het laden van de films te vereenvoudigen. Het is eigenlijk een beetje een variant van de Instamatic-serie van Kodak. En misschien ken je dat wel. Die ook een vrij gemakkelijke drop-in filmvoer heeft. En hier kun je je riempje aanhangen. En hier zie je van boven ook de filmteller. En qua films dat je kan gebruiken, kun je eigenlijk de 24 mm opnames meemaken, die dus vierkant zijn van formaat. En hier kun je de sluitertijd instellen. Hier, je kunt dat dan eigenlijk aanpassen. 1 op 40 voor bewolkt en 1 op 80 voor zonnig weer. Ik kan eigenlijk hierboven ook een kleine flitser op zetten. Dat is eigenlijk dan in de vorm van een kubusje dat je kunt opdraaien. Wat moet wel zijn, bij deze mogen ze eigenlijk geen films mee voor de camera. Maar wees ik wel dat je online nog wat kunnen vinden, dat je ervoor nog kan gebruiken. Je ziet je daar zeker wel snugger in. Is dat een ding dat je ervoor wel nog wat zo kan vinden. Maar kijk, zeg het maar, je moest je hem willen kopen. Maar je gaat zeker wel nog wat kunnen vinden daarvoor. Dus voilà. Hier van onder kun je het statief eraan bevestigen. Moest je dat wel doen. Ik ga een keer mijn assistenten laten de achterkant open doen. En dat is eigenlijk hier. Moet je dat naar beneden doen. Voilà. En dan zo zie je het van binnen er toen uit. Dus je moet hier toch je filmrolletje inleggen. Dat dan hierin gaat. Dus je moet er maar een keer kijken online of dat je het wat vindt. Moest je interesse hebben in dat Kodak schieren. Voilà, een vrij schoon model dat we aanbieden. Ik verkoop het ook voor een vrij schone prijs. Voor 25 euro. Je moet er maar een keer over pezen. Voilà. Dat was een eerste. De volgende is de Instamatic camera van Kodak. Ja, bekijk hem maar een keer goed.
Dat maakt ook vrij schone geluiden. Ja, ik moet wel zeggen dat onze beste tijd had. Je ziet er niet meer zo super uit. Maar de waarde was zo perfect. En dat is het belangrijkste. Kijk ze, voilà, een vrij schoon, compact Kodakje. Het is ook in de jaren 60 gemaakt in de Verenigde Staten en in het Verenigd Koninkrijk. En dat kostte toen inderdaad $15. Zoals ik het wat gewist en verzekers. En die camera had eigenlijk ook een vrij gemakkelijke manier voor films in te laden. Een beetje hetzelfde als het eerste model dat we getoonden. Het is eigenlijk wel een stukje zwaarder dan de andere Instamatic camera's op de markt. Maar dat is eigenlijk omdat een groot deel is gemaakt van metaal. Dus daarmee, dus die weer een beetje meer. Die is dus ook voorzien van vaste scherpstellingen. En die had eigenlijk een ingebouwde flitser. En mijn assistente had ik het doen hoe dat je het kunt doen. Dus je moet eigenlijk hier op drukken. Voilà. En zo omhoog doen. Kijk, ik heb al zeg. Een ingebouwde flitser. Hoe ik zeg je daarvan. Maar als je wilt dat dat werkt, moet je wel natuurlijk pils erin steken. En dan kun je het zo onderaan eigenlijk voorzien. Kijk, hier kun je dan eigenlijk 2 piltjes in steken. Kijk, 2 kleine piltjes dat hierin stikt. Voilà, ze. En we gaan er dan weer eens sluiten. En naar beneden doen ze. Kijk, ze. Perfect. En we gaan kijken van de achterkant om te doen. Kijk. Zo ziet de achterkant eruit. En je moet dan hier dat naar boven doen. Voilà, en het klikt dan eigenlijk open. En dat is een binnenkant dat je ziet. Dus voor je rolletje tonnen hierin te steken. Voilà, en als je dan een foto wilt trekken, moet je zo hierop drukken. En de hendel gebruiken. Maar dat kan je verzekers wel al niet. Ook misschien wel een heel klein detail. Is dat eigenlijk geen films in mijn maken voor dit type camera's. Maar ik vermoed dat je verzekers online ook wel het wat kunnen vinden. Daarvoor. Dus voilà, zeg ik, moest je interesse hebben. Verkoop hem eigenlijk voor €15. Oh, €15 is eigenlijk niet een als je dat bepeest. Maar niet alleen dat. Maar we hebben ook nog het originele hoesje ervoor. Kijk, moet dat ik even kijken zeg hoe schoon dat is. Kijk, het is nog het originele hoesje. Je kunt er toen zo in steken. Voilà, zeg ik het cadeau. Ja, zo ze. En je stikt hem er zo in. Kijk, en dat past er perfect in. Hij doet zo en zo toe. Kijk, het cadeau ze. Het is er perfect voor gemaakt. Dus ik geef hem weg voor een schone prijs van €15. Dus prijs er maar een keer over. Voilà, en de liggen weer aangestoken. Dus dat zijn de eerste 2, dat wil ik gewoon tonen. Is dat een beetje wat je in gedachten had? Nee, niet echt. Ja, je wilt hier een beetje meer, dat je meer dingen kunt instellen. Ja, ik verstond. Ja, maar dat is geen probleem. Kijk, ik kan anders een paar andere tonen. Is het goed? Oké. Een van de volgende dat we uit het assortiment is de Dakora Dignet. Ja, ik weet het. Je ziet er niet echt naar mij.
hoeded, de bekledingen. Op de achterkant is gele weg. En hier zie je dat het een beetje aan het loskomen is. Maar ja, ik zeg het, de werk nog eens. En dat is het belangrijkste. Uiteindelijk, wat maakt dat nu uit dat de achterkant nu eigenlijk weg is? Don't worry. Dus deze, de vignet, is gemaakt in Duitsland. Ook in de jaren 60. En er zijn eigenlijk 4 verschillende versies van gemaakt van de vignet. In de jaren 50 en 60. En deze had eigenlijk één en wisten van de laatste van de serie dat ze gemaakt hebben. Allee ja, pezen dat eigenlijk. Die weegt wel like, een halve kilo. Dus het is vooral gemaakt van metaal, het grootste deel. Dat heeft 45 mm lazen. Je kunt onder andere het diafragma en de sluitertijd kun je instellen door eigenlijk hier eraan te draaien. En zo is het eigenlijk. En van deze kun je eigenlijk 35 mm filmrolletjes kopen. Dus dat kun je eigenlijk wel nog eens kopen. En van onder kun je er een statief aan bevestigen. En aan de onderkant kun je ook de filmteller lezen. Kijk, dat is eigenlijk wat je hier ziet. En mijn assistent zal het ook een keer open doen aan de achterkant. Dus hier moet je dat eigenlijk naar boven doen. Voilà. En zo ziet het er eigenlijk zo uit. En zo moet je filmrolletje hierin steken. En hem toen naar hier brengen. Dat het dan hier zo draait. Maar je kent het verzekers wel. Hoe dat allemaal werkt. Voilà. En je doet het dan zo weer toe. Dus hier is het voor een foto te trekken. En de hendel. Voilà. Maar je kent het verzekers wel al. Hoe dat werkt. Moet ik je niet nog een keer uitleggen. Kijk eens. Ook een vrij schone camera, maar ik weet het. De staat is wat minder. Maar ik kan hem ook nog met het originele hoesje. Kijk, mijn assistent had ik het zo om. Kijk. Dat ook al beter het inherkennen, maar ja, het is nog altijd het originele hoesje. Dan ga ik het tonen hoe dat je het erin moet doen. Kijk, dus het is dan zo. En je kunt eigenlijk eraan draaien dat het eigenlijk vast zit. Kijk, voilà. Stik dat maar zo erin. En je gaat hier eigenlijk vast te draaien. Voilà. En dan zo te doen. Kijk, het is een vrij schoon model met dat origineel hoesje. En de prijs daarvoor is eigenlijk €20. Of ja, voor €20 je dan ergens anders vinden. Hè. Dus, maar ja, de space moet ik erover. Laat het maar allemaal een keer bezinken. Maar ik heb eigenlijk nog een andere gelijkaardige camera in de aanbieding. Waarbij je ook een aantal verschillende dingen kunt instellen. En die is eigenlijk in betere staat. En dat is deze Schwan Agfa Selecta. Schwan camera. Je zegt, moet hem een keer zien blinken. Een achterkant. Een onderkant. Een vrij schoon model. Is gemaakt in Duitsland. Ook in de jaren 60. En had ook een 45 mm lazen. Maar ik moet wel zeggen, die weegt echt stif zwaar. Je zou denken dat het 2 kilo is of zo. Het is verzekerd volledig gemaakt van metaal, zou je pezen.
Maar ja, pees ik toen, dat gaat wel echt de kwaliteit zijn. Hè. Hoe meer dat weegt die, hoe beter dat van kwaliteit is. Ik zeg tactiek terzijde. Voilà. Het is gewoon een leuk assortiment. Klinkt toch niet verkeerd, hè? Dus bij deze kun je ook onder andere diafragma en de sluitertijd instaan. En er zijn eigenlijk hier van voren 3 klikstops voorzien voor zonefocus. En ze zijn eigenlijk gelabeld aan de hand van 3 pictogrammetjes dat je hier ziet. En je gaat wel horen. Kijk, dat zijn eigenlijk de 3 klikstops. Dat maakt voor scherper te staan. Maar je hebt ook nog aan de onderkant van de lazen een meter en voetschalen, zodat je eigenlijk nog nauwkeuriger kunt scherp staan tussen de klikken eigenlijk. Dus dat zit eigenlijk hier onder. En hier van boven kun je een flitser aansluiten. En als je gaat kijken door de viewfinder hier, ga je eigenlijk zien dat er bij onvoldoende licht rechts beneden een rood lichtje gaat branden. En als het eigenlijk voldoende licht is, gaat die groen branden. Dus het is maar dat je het weet. Dat ik het her al meegeven. En voor een foto te pakken, klik je hier en ga je de hendel gebruiken. Voilà. En voor hem open te doen is het ook hetzelfde systeem. Hier dan naar beneden doen. Voilà. Ziezo. En hier zie je dan eigenlijk de filmteller, hoe ver dat je dan eigenlijk juist zit. Als je dat doet, zie je dat dan hier is. En je kunt ook een statief eraan bevestigen. En bindien is het eigenlijk ook dat je een 35 mm filmrolletjes kunt voorzien om erin te steken. Dus dat kun je ook nog eens kopen. Voilà. Dus en die verkoop ik voor een schone prijs. Ik verkoop eigenlijk al mijn camera's aan schone prijs. Want die had ook een vrij schone prijs van €30. Voilà, we zijn hier weer. 2 vrij schone camera's. Ik zeg je daar van. Nee, ook niet echt je ding. Ja, mijn Polaroids zijn ook. Ja, wanneer dan met 3 verschillende in het assortiment. Ja, mijn assistent had die keer zo'n. Is het goed? Ja, een momentje. Hè. Voilà, zijn eerste Polaroids dat ik wil tonen. Het assortiment is deze. Moet dat ik even bekeken zeg. De Polaroids EE66. Het is een beetje een lovig spel. Als je me zo bekijkt, ik weet het. Maar je kunt er eigenlijk wel vrij veel mee doen. Dat lazen van 1 tot 9 meter of oneindig dat je kunt instellen. Door hier aan te draaien. Dan kun je op een statief worden bevestigd. En dat heb je eigenlijk niet bij vele Polaroid camera's. Ik zeg het maar. Die camera heeft wel een batterij nodig, 2 kleine pils. En dat is eigenlijk nodig voor als je externe flitser wilt erop aansluiten. Is dat tonieren, maar ook voor de sluiter is sowieso eigenlijk ook wel pils nodig. Dus als je een externe flitser zou willen kopen, is het eigenlijk een flashcube.
dat je erop kan aansluiten en toen moet je hem erop draaien. Hier kun je ook ISO instellen, 75 en 3000. En je moet eigenlijk hierop drukken, op de groene knop, voor een foto te nemen. En zo, hè. Maar je kunt de knop ook vergrendelen. Toen moet je hem eigenlijk draaien. Voilà. En toen gaat het eigenlijk niet lukken om een foto te trekken. En als je de achterkant bekijkt, zie je hier eigenlijk aangeduid hoe dat je een foto kunt pakken en hoe dat je het er kunt uithalen. En mijn assistent zal ik het tonen hoe dat je het kunt open doen aan de achterkant. Dus je hebt hier eigenlijk dat. En je moet dat eigenlijk open doen. En je doet het dan zo open. En hier van achter, als je dan dat naar beneden doet, kun je dan hier 2 piltjes insteken. Voilà. En hier kun je zo je film insteken. En het komt er dan eigenlijk hier uit. Hier, dat je dat hier ziet. Dat komt dan hier uit. Maar dus hier zie je eigenlijk de stappen uitgeleid. Eigenlijk moet ik het niet allemaal nog een keer uitleggen. Je kunt eigenlijk hier wel allemaal lezen. Het is zo makkelijk. He. Voilà. Weer een schone toedoen. Een vrij speciaal design. En je kunt er ook nog eens wat films voor kopen. En deze heb ik eigenlijk weg voor een prijs van €20. Voilà. Maar. Ik heb misschien wel nog iets beters in de aanbieding voor je. En dat is eigenlijk een van de bekendste modellen van Polaroid. En dat is de Polaroid 635 Super Color. Met de kenmerkende regenboog, like dat je hier ziet. Dus dat is een instant camera. En met dat opklapbare ingebouwde flitser. Kijk, mijn assistent zal dat een keer open doen. Voilà. Dus het ziet er eigenlijk zo uit. Dus dat een hele molle toe is een zwart. En als je hem openklapt, is die van binnen eigenlijk grijs zilver. Dus ja, voor dat type camera heb je eigenlijk niet echt instructies nodig. Het is vrij gemakkelijk. Je moet je winnen richten op het onderwerp. En je drukt hier op de sleutelknop om een foto te trekken. Dus je kunt eigenlijk niet zoomen met die camera. Maar je kan wel de belichting beïnvloeden via de schuifregelaar. Dat je eigenlijk hier ziet. Licht en donker. Kijk. Voilà, en zo. Je kunt het hier eigenlijk opschuiven. Dus dat kun je wel instellen. Het is een camera dat nog werkt. En ik heb eigenlijk gemerkt, als ik hem had gekocht, dat er eigenlijk nog film in zit. Dus je hebt eigenlijk chance. Als je hem koopt, zit er eigenlijk nog een aantal films in dat je kan nemen. Ik moet wel zeggen, ik weet niet hoe lang dat ze er al in zijn. Maar ik denk dat ze verzekerd wel nog gaan werken. En hoe kun je eigenlijk weten dat die werkt? Is eigenlijk, als je hem toedoet, zie je eigenlijk dat er hier 2 lichtjes, een rood en een groen lichtje. En als je hem open doet, wat je ziet, en je had misschien ook juist gezien, hè, als je hem open doet, gaat er
eerst heel kort een rood lichtje brand te laten, wat toch gaat direct veranderen naar groen. En dat wil eigenlijk zeggen dat het nog gereed is om een foto te maken. Dus als je dat ziet branden, weet je eigenlijk dat er een filmcassette in zit. En je kunt eigenlijk ook zien, hier, of dat er een getalletje nog op staat. Dus dat wil dan eigenlijk zeggen dat er nog een filmcassette in zit. Dus hier staat er eigenlijk 6. Dus je kunt er dan nog een paar trekken. Dus kijk, je hebt eigenlijk chance. Als je hem koopt, kun je nog een aantal foto's trekken van hetgene dat erin zit. Voilà, zeg ik. Dus als je een foto trekt, komt hier toen hier uit. En als je de filmcassette wil doen, moet je eigenlijk dat naar voren duwen. En kan je hem er hele uit. Voilà, zeg ik. En ze verkopen eigenlijk nog eens van die filmcassettes. Dat is eigenlijk onder het merk Impossible dat je dat kan kopen. En mijn assistent gaat ook een voorbeeldje tonen van hoe dat de verpakking eruit ziet. Kijk, dus dat is eigenlijk een voorbeeldje dat men van Impossible. Dus je kunt het eigenlijk kopen met een witte rand, maar ook met een zwarte rand. Het zijn eigenlijk vrij vele verschillende dat je kan kopen met tegenwoordig. En je hebt er zelfs ook eigenlijk met een cirkel. En als je van die filmcassettes koopt, duurt het ongeveer 10, 15, maximum 30 minuten tegen dat de foto eigenlijk heel ontwikkeld is. En het beste is dat je dat eigenlijk bewaart in de koelkasten en dat je het eigenlijk binnen 12 maanden gebruikt. Dus je kunt eigenlijk kopen een cassette met 8 foto's en een cassette met 16 foto's. Dus voilà. Dus die net eigenlijk een ingebouwde flitser. En die wordt eigenlijk geladen door de filmcassette zelf. Dus je hebt eigenlijk geen batterie nodig. Dus het is een vrij populair model. En het werkt. En met dat een ingebouwde flitser is het wel een beetje duurder dan de andere modellen. Kijk, ik geef hem eigenlijk weg voor een vrij schone prijs van €140. En ik moet zeggen, je had dat eigenlijk nergens anders kunnen kopen. Zulke lage prijs. Dus pees er maar een keer over. Oh wacht, dat is nog lang niet alles. Want ik ken eigenlijk nog een goedkope variant. En dat is de Polaroid Pronto 600. Dus je ziet dat een stif goed lijkt op de vorige dat ik getoond heb. Dus het is ook een instant camera. Ook eigenlijk rond dezelfde periode gemaakt geweest. En die is eigenlijk heel zwart. Dus van buiten zie je hele zwart. En als je hem open doet, zie je dat eigenlijk van binnen ook hele zwart is. Dus met ongeveer eigenlijk dezelfde bouw als de 635 dat je juist gezien hebt. Het enige verschil is dat een hen ingebouwde flitser heeft. Dus in plaats daarvan is het eigenlijk een aansluitingen voorzien voor een flashbar erop te zetten. Afvallen van de rest is het eigenlijk allemaal hetzelfde. Hier de knop open doen, belichting dat je kunt instellen. Dus dat is eigenlijk een goedkopere variant. Dus moest je eigenlijk interesse hebben in deze, geef ik hem ook weg voor een spotprijsje van €55. Voilà, zit. Lichtjes weer aan. Kijk, dat worden Polaroids dat we aanbieden. Nee, het is ook niet echt zo'n ding. Ja, oké. Ja, je wilt eigenlijk een camera met body
Ja, ik versta het. Eigenlijk een waarvan dat je zegt, als je hem ziet, dat je zegt van, ja, dat is hem dat je eigenlijk direct verkocht zit. Nee, maar ik versta het. Weet je, ik kan eigenlijk het beste doen voor natsen. En van die ga je echt zeggen, dat is, ja, ik zit zeker. Kijk, Oudje Margriet, want natsen en bessen. En als je hem gaat zien, ga je zeggen van, wauw, dat is, zie je er het voor? Kijk maar een keer goed naar deze, de Minolta X700. Zie dat ik een bling vind. Dat is nu eigenlijk echt een camera met meer body. Het is eigenlijk een perfecte camera om mee te beginnen. Ja, kijk maar een keer goed. Voorkant. En zo zie je de achterkant eruit. En dat ook een vrij schoon geluidsassortiment. Een petit camera. Krijg je nog een keer de handleiding erbij. En het is toch wel nog in het Nederlands zeker. Hoe zeldzaam is dat oh ja, ik weet niet dat je dat ergens anders eigenlijk nog kan vinden. Ik had wat. Dus hou kijk. Het is weer een hele handleiding in het Nederlands. Dat krijg je er gewoon bij voor niet. Dus ja, een prachtige camera. En hij werkt met 2 kleine ronde batterijen die je hier insteekt. En deze eigenlijk nodig voor de sleuteltijd in te stellen. Van onder kun je dus ook het statief eraan koppelen. En het doet eigenlijk stiefvelen automatisch de diafragma als de sleutel kan je instellen. Toen moet je eigenlijk zelf gewoon maar scherp te stellen. Door middel van hier aan te draaien. Maar je kunt ook zelf stiefvelen handmatig instellen. Gelijk hoe je het zelf wilt. Dat je het dan eigenlijk hier ook kunt instellen. Dus hier heb je de hoofdschakelaar. Hier voor on-off. Maar je hebt ook nog on met geluid. Like, moet ik goed luisteren. Voilà. Dus naast te veel mogelijkheden. Ik kan hier zelfs de belichting nog een beetje aanpassen. Naar +2 tot -2. Deze camera bevat 24 mm lens. Maar je kunt ook nog een 50 mm lens erbij komen als je zo wil. En hier kun je de flitser aansluiten, een externe flitser. En dat is dan de filmtransporthendel. En beeldtaalwerk kun je hier zien. En hierboven kun je eigenlijk ook zien hoe ver dat zit met foto's te trekken. Als je hem wilt open doen, moet je dat naar boven doen. En klik je hem open. En dat is dan de binnenkant van de camera. Voilà, het is hetzelfde principe, maar je kent het verzekers wel al die. Voilà, toedoen. En hier kun je ook de filmgevoeligheid instellen van je filmrolletje. Dat een heel klein beetje schade hier aan de hoekjes dat je ziet, maar eigenlijk is die nog in stif goede staat met een riempje.
gebruiksaanwijzing in het Nederlands. En dat ook nog een extra kapje erbij, like dat je ziet. Ik verkoop hem voor een spotprijsje van €180. Dus wees er maar een keer over na. Voilà, we zijn hier weer. En ik pees je daarvan. Ja, ik zie het, ze verkocht, hè. Ja, het is toch echt een vrij schone camera, ja. En wat ideaal voor mij te beginnen. Ja, en wat, kijk, ik ga hem voor je gereed maken. Ik zie direct zweren. Is het goed? Oké.